Nou, we realiseren hier een appartementencomplex voor alle jaren met 29 plakken. En als het goed is, begint de bouw heel binnenkort. En in maart komend jaar hoop ik dat het gebouw klaar is en dat de mensen van het talent erin kennen. In 2003 in het leeg kwam, nou, is alle jaren er een hele grote energie in stutsen, maar nooit kwam er wat op Hispel. Nou, en nou is het rond. Mij hulp van de provincie maken bij Cesar, die had quick wins. En we hebben hier een behoorlijk stuk subsidie van de provincie krijgen. Wij als provincie hebben hier extra geld vrijmaken om her en der in de provincie dit soort projecten, het nog niet om bregen of om landbouw of om het bouwen van gebouwen van zwaar, om die vlotte loeken mooi aan de quick wins. In Friesland hebben we dat rap resultaatacties. Nou, daardoor maar zo'n ton konden we dit project vlotter loeken en daardoor kan het nou snel in de uitvoering komen, zodat de mensen die hier achter mij zorgen, daarnaast niks zo gauw als mogelijk gebruik van mij kennen. Want die hadden een verschrikkelijk soort nochttoon, had ik wel begrepen, toen ik even met ze praten. We hebben er heel lang samen met de gemeente over nijtocht van waar kennen onze cliënten wij en waar kennen ze beter wij dan wat ze nou hebben. En dat een heel lange adem had het gewoon. En de laatste maand ging het in de versnelling. En ja, het is in die zin belangrijk dat het een plak is midden in Kolm. En dat ze hier mooi integreren kunnen in de Mierskip. Dat is heel belangrijk voor hen. Die mensen jaren er gewoon bij. En dat die in het centrum binnen, dat is geweldig. Ze hadden zelf heel pro de nacht doen. Ze vregen al mij de KV mij en ken dit en ken dat. Dus de mensen van talent hadden er ook zin in en die jaren gewoon in de Mierskip thuis. Zeg om jou heen, er zit hier een rotte kies in het dorp. Dat is net mooi voor de mensen. Je zit in het dorpscentrum. Dat betekent dat voor mensen die wat behind binnen in een bepaald opzicht. Nou, die vinden het mooi om tussen de mensen te zitten. Dat ze gauw een praatje maken kunnen. Dat ze net in de Rhône zitten of heel veel voort. Maar echt midden in de Mierskip zitten. En dat de Mierskip om hun heen zit als het ware. Boven dat die hier een prachtig oud gemeentehuis. Nou, dat versiet ze maar. Dat vertut eerst ik al wat. Nou, daardoor krijg je hier. Zeg maar, dat hele het van Kolm krijgt een enorme. Ja, oppimp, zeg maar. We toch uiteindelijk werden de zinnen hoe heel Kolm skiën zal. Het gaat in Kolm al heel goed, want er wordt al aardig deelname tot onze cliënten onder de samenleving, onder de Mierskip, wat betreft sport en activiteiten en verenigingsleven, etc. Maar door te wijnen wordt dat alleen nog maar meer versterkt. Ja, want je krijgt makkelijke vrijwilligers die zeggen van nou ja, ik heb wat tijd oer, ik ren er eens even heen en ik doe eens even wat. En dat jet ik bij deze samenleving natuurlijk, dat we de zorg niet alleen nog maar regelen kennen, maar dat we het samen mee horen doen.